De brege bij Budaard is al zoentjuster stikken. Troch een technisch mankement kan de brege net beginnen worden. En omdat de monteur het in het weekend druk had, kan pas morgen begonnen worden met de reparatie. Dat bakje, dat is de boosdoender, die regelt dat de motor omslaat, zeg maar. Dus het is maar een heel iets bakje, maar ja, het zien we altijd net dood, alles had een reden. Alleen een boordjesvaarders maar heel lietse boordjes kennen de del. Voor de rest zit er niet op als om te varen bij Dokkum of Ljouwert. Of oors om te wachten om te bregen waar iepen kan. Die ene had begrip en de andere die had wat minder begrip. Maar ja, wij kennen er weinig om verhoren. Nee. Het is maar gelukkig dat dat in het heegste gebeurde wordt. Nee, dan weten als van een raamseizoen praten meestal dan zou het wel iets ramke wezen. We hadden ongeveer 1200 boten op een dij op het hoogseizoen, dus we moesten die horen. Nee, dat weer een probleem worden. En had hij nou net gauw gerepareerd worden, Kim? Doe je hem dat? Ik ga vermoeden dat we hem dan had lang door dat we hem omheen zetten. Dat het autoverkeer dan omrijden moet. Maar ja, dat is net om mij. Dat gaan we gelukkig meestal voor om daarover te beslissen. En dan zou die handmatig omheen slingeren worden, Marten. Ja, ik heb wel een aardig kredietje, maar dan komt het echt op een kredietje, jongen. Dus dan hoop je dat die morgen weer repareerd wordt? Ja, dit is voor alles mooi. Dit is voor u echt net leuk. Ons werk is om nu bregen op een del te doen. En nou ja, je steekt met de handen in de boezen. Ja, nee, dat is net leuk. Van Monier af wordt bezocht het defect te herstellen.